Wat heb je even moois? Dat is een kermisdagel. Ja, die had net iedereen hier vanzelf. Dat komt eigenlijk uit de jeugd bij. Ik ben vroeger in Gitzek opgegroeid, in het dwarsfeest. En de familie de moeders die er met haar wonen. En er staat een heel mooi orgel in. Ja, dat had me eigenlijk nooit wel loslaten. Dus, en je wie een liedjonkje toen? Ja, even, misschien wel van 4 of 5 jaar en dan doen we er al bij. En hoe ben je aan dit waar gekomen? Dit ding is helemaal opgebouwd. Ja, ik wist eigenlijk van eerder ook mee begonnen. Ja, hij wordt wat jongen en dat is ik dat hier een keer aan. Nou ja, hoe mag je beginnen? Hè? Nou, hoe ben je begonnen? Nou, ik eerst de kast maken. En wat alles in zit. En de blaasbalken, dat heb ik zoveel kleden. En dan heb ik eerst de piepen maken, maar dat weer een beul van werk. Daar ben ik 3 mee bezig geweest, 3 winters. Waar heb je dit al even van maken? En die blaasbal, dat leren, dat is wat een apart verhaal. Want ja, ik moest dat leren. En dan als dat leren keer, ja, dat is een ware duur. En ik denk best wat, ik kijk wel even de bankstel op. Dus daar hebben nog al mensen op zitten? Ja. Dat is wel heel mooi, hè? Dus je hebt het materiaal echt oeral en nergens voor het helpen? Ja, dit komt van zo'n bittersnij, die heeft ons in tussen als decoratie. Daar komt het ding al aan. Dit soort piepen zit erin. Dit is de vioolpiep. En waarom vind je dit zo mooi werk? Ja, je bent ermee bezig, hè? Het is mooi, het is handvaardig werk. En hoe maakt je de muziek? Nou, dat zal ik even uitlezen. En dat karton, dat kun je alle breed krijgen. Je hoort er daar wel breed karton steeds maar. En dit is je blondje, daar zit de muziek op. En die lees je dan gewoon zo op het boek. Dan maak je het hele boek zo down. Dan maak je elk plaatje met een voor de massa. Maar nu begrijp ik, je hebt meer hobby's. Ja. Dat is hier nu 1964. Dit is een echte BSA. Ja. En de Engelse motor dus. En die Engelsen die zijn er heel succes mee geweest in de tijd. Die fabrieksrezen die reden al die BSA'tjes. En waar hier trekken we altijd op het BSA? Dat is hè? Ja, dat wil later. Betters op sin ton en tieners op de BSA. Wat vind je nou mooier, de crossmotors of de draaibargel? Beide. Ja, maar als je kiezen moet. Moeilijk. Ja, dat is heel moeilijk. Ik heb 2 hobby's in het regelen dit. Dus, maar je kan net kiezen. Nee, ik kan net kiezen. Nee, ik wil er nog bij doen aan de kwitsa.